Nee, dat is al praat. Ik zie hier een hele week het eten van de asielziekers. Nee, de griend en de kroeten van Joort dat wel in huis. Maar die Ries... Ah ja, kom van de midden. Net te let, hoor. Nee, goed. Nee, dat red ik wel. Nee, gradien. Ja, ontjen. Goeie. In de ministerkerk is een bus vol asielziekers tijdelijk onderbracht. De heer Bernd Baas had in zijn wekelijkse column Baas poppen, Baas blikken dat het er net zo voor is. Ik citeer even. Het volk komt uit alle windstreken hier op ta. Ze jerren je net, ze spreken uw taal net. Ze houden zeden en gewoonten en allerhande vreemde ziekten en kwalen onder de leerhaar. Dat is net zo positief, Baas. Ben je ook bij asielziekers? Wel, die arme vlechtelingen die moeten geholpen worden. Dat is verzeld. En zo heb ik ze volle mij maken. En wij zullen er ook alles aan doen om met die asielziekers zo geriefelijk mogelijk te maken. Alleen dat denk ik dat zo'n Utrecht-kerk net het gaarste plak voor haar is. Ik vind het nogal wat een geheuker. Daarom wil ik praten over een nij te bouwen asielziekerscentrum in het dorp en jong zal daarover gestemd worden. Hoe staan jou daarvoor hoor? Wel, een mooi nij centrum zou vanzelfsprekend beter wijzen. Alleen dan denk ik ook dat er op zo'n dwarpjes uzes voor haar net zo volle te verhapstukken is. Nee, maar ben je nou vast aan centrum? Nee, net dadelijk. Ik bleef erbij dat ze haar een beter thuisvielen zullen in een groter dorp. Of nog beter in een grotere stad. Nou weet ik goed dat de gemeente een hoekje laan jonken jouw pleets op het ei gaat. Heb je daar bezwier zien, Baas? Ach, bezwier. Ik bleef van mening dat ze haar net zo thuisvielen zullen, hè? Ik bedoel, wat moet ze hier in St. Gottes die hele dag uitvinden, no? Dus asielziekencentra die worden gebouwd voor zo'n 400 mensen en wij met 600. Ja, dan wordt het liekwicht danig verstoord, denk ik. U denkt dat die asielziekers de oorgang krijgen zullen? Ik heb verrekken niet geleerd. Nee, dus mij ben je ook gewoon aan het zien. Oh, ik ben net voor. Dat is exact hetzelfde. Dank u wel, Baas. Dit weer alles over asielziekerscentrum. Ja, asielziekerscentrum. Nee, jong zullen dus hier over stemd worden. Kom eens, Roy. Dus Beppe is heel lief, ja. Beppe! Ja. Hé, wie is dat, liever? Beppe, hier is Roy. En waar komt hij wij leven? Uit het kerken. Hij is asielzieker. En hij schrijft ook aan. Saroy, wat een mooie naam hast je. Hij wil even een bjatje, Beppe. Dat is best, ja. Ja, dat roept lekker, hè? Oh, nou is het honger. Krijg dadelijk een lekker hapje van mij. Maar Paken dit zo niet, man. Paken? Die moet er maar aan wennen. Zit hier daar in de jaren. De was is vaker gek van mij. Men zeggen denk ik wel van vieren. En ik moest even bij daar bij. Het rint zoals het rint en ik al rint het uit de hand. Paden naar je leefde blauwe vrij. Ik ben zoals ik ben en door haast alles nog niet hand. Maar loop mij maar, ik ben het blij.
Opfredders ben het. Ik Klaus ben van die grote lege handen die ze geweldig goed ophouden kunnen. En wij maar dokken. Ja, en ze hebben heerlijk met de kiels gehad dat ze heel wat in jitten. Oh, daar is net minder. En wat waren honger? We hebben luierswurg. Ah, te beroerd op de dansen, jongen. En stel als raven. En dit van opsloepen, jong, fijn. En die haalt smarge handen van het hier komen. En ze draaien de handen om voor een moordje meer of minder. En ze verkrijgt dus vrouw, die we hebben zelfs bijstaan. Jongens, maar dat nou sa? En als Inge in zijn centrum was, hè, dan slagen we de hartstikke nog in. Oh, dat rommelt mooi op. Haal ze mij. Dat je me net kan. He, dat zit maar te zwetsen en te oordeel. Wat die hier mijn stumpjes mooi maken, hè? Dat wil je net eens weten. Je zou zelfs door de oorlog verdreven worden. Nou, dan zou je wel eens piepie. Ja, dat kan wel zo wijzen, maar dan komt het er volop in je plak. We hebben aan zo'n vreemdeling in een eigen dwart. Dan slas je aan zijn van mast erop. Denk je me wel. Jim toch, hè, dat is viesten te makkelijk. Oordeel je en veroordeel je. Wie worden de meesten van die milieu, dat binnen poerbeste meisken. Nou ja. Achter We moeten die meisken helpen. Ja, Elsmeer heeft nu op een plakje op deze ierde. Dat kan wel zo wijzen, maar daarom hoe ze het er net al in jitten komen wil. Ik stem je voor, als je hem dat maar weet. Nou, nee, ik stem zin, jong. Ja, wij stemmen we zien. We maken die crimineel niet in het haar, best een weekjes. Dan hebben we dat het goed is met z'n allen. Hè? Nou man, ik zou zeggen, on die jong. Dan zullen we even een poepje laten ruiken. Oh, man. Wat zal dit? Jouw bestellings, meneer. Ik heb heel net besteld. Minuskas alleen in het draaien. Hè? Mooi. Ho. Wat moet ik met al dit piekenfret? Ja, dat weet ik net, maar ik had de plaak. Onze tekening hier, Steven. Oh, mooi voor de hintjes. Mooi, bedankt. Wil het even rennen, het piekenhok? Kom klaar. Ries. Wat heeft zo hier uit? Nee. Hoe komt die Ries hier? Ja, hoe komt een hono vriend? Dat is mijn Ries. Waar zit er maar heen? Nou, dat de hen verzels. Ries is piekenfretten. Om het donder net. Ik maak die Ries broek om eten te sieren van de asielziekers. Voor de asielziekers? Ja. Ze hadden de vereniging van Plattelandstralen inschakelen om te helpen bij het etenseren. Want dat kan de men in het jerken, nou. Nou, en nou zullen wij onbaar een week het etenseren van die mensen, zolang het wordt. En deze week is het mijn beurt, dat brengt die Ries naar de keuken. En ik weet van niet. Nou zit ik mij eruit te sloven om al die asielziekers boeten het dwars te horen. Nou jerk van mijn eigen wief dat die de asielziekers letten zet. We kennen ze als men verhongeren litten. Of wel dan. Doe je shit op. Als stoom met die rotse me net voorzest. Nou, maar zo zit. Dus even. Qua prima. Goed lekker. Peppe, zie wat hij doet. Ja. In het land werd hij welkom, daar doen ze dat zo. Ja, lepels en varken gaan ze net overal. Wat stom. Wat ga je hem tekenen? Zie, Peppe. Mooi. En wat mooie kleuren, prachtig. Heel mooi. En wat had hij tekenen Ik liggen? ga zijn naam erop schrijven, want dat kon hij nou net. Mooi. Geen leven. Had hij dat al hier in mij maken?
komt u de Beppe? In het land waar hij waar komt, daar door de mensen heel akelig zijn komen. Maar kom, we zullen eten voortbrengen. Ga je mee? Kom maar, Saroy. Dus Beppe had je hem eten kleren. Doe de door maar even. Verrukt. Gaat ze drok of hoe liep het? Ik heb mijn diensten aangeboden bij de asielzoekers, maar ze hadden genoeg vrijwilligers. Kon ze die net eens broeken? Ik verveel me dood hier. Er is hier werkelijk waar niks te doen. On speaking terms ben ik met niemand. En het enige waar jullie het over hebben is over het waar. Nou, ik net wat hoe zin die. Droefskier of zo wat. Droefski. Ik wil hier gewoon weg. Ja, ze weg. En wij zullen ze heen maar te leven. Naar het westen natuurlijk. De bewoonde wereld. Nou, ik denk net dat je moet er aan thuis. Ik krijg hem wel zover hoor. Let jij nou maar op, hè? Saroy. Smaakt het, Ben? Dit is geen eten voor blanken. Ja, ik vind het heerlijk. Hier is toch van mij net wat rappeltjes hier, kind. Dat denk je net dat ik alleen maar van die apart eten zie. Ik had hier al droge nog maar. Hast dat net eens preun? Willy, Ja. waar is Cynthia? Die eet bij de asielziekers in het kerk. Oh, leuk. Wat? Nou, daar ben ik pertinent op tegen. Nou, wij kunnen net vaak eerste keren doen, ik. Maar nou al. Die leuke van alles wel onder de leer halen, ben ik wel een ziekte brengen. Hoe haal je het toch in je hoofd, Joukje? De helft is crimineel. Zo is dat. Ik wil gewoon niet dat mijn dochter met die lui omgaat. Oh, dat is lieke goed mijn dochter. Ik vind het correct wel goed dat ze mijn oren meesken en oren cultuur niet oorrekken komt. Ja. Dat is goed voor haar ontjouwen. En er ben een heel aardige meisje die leer. En dat jonkje, die Saroy, dat is een aardig ventje. Hij en Cynthia zijn al de beste vrienden. Ze kunnen mij wel grizzly. Kijk, ze doen nu natuurlijk heel erg leuk en aardig, hè? Maar je zult zien. Straks nemen ze het hele dorp over. Die mannen die lanterfanteren over straat, die hebben geen flikker te doen. Ze mogen niet eens werken. Nou ja, dan krijg je dat gedonder, hè? Dan gaan ze knoeien met kleine meisjes. Ah, jakkes, Talita, houd toch op. En dat valt wat tam aan, dan ben ik goeien. Onderzoek het correct uitwezen dat de meeste meisjes... Jij gelooft mij niet, hè? Mijn ouders die woonden eerst in een hele fatsoenlijke, gezellige wijk in Utrecht. En er is niks meer over van die buurt. Nadat die goedkope arbeidskrachten overal vandaan werden gehaald, is de hele buurt verloederd. Nou, dat gebeurt hier straks ook, hoor, als dat asielzoekerscentrum daadwerkelijk wordt gebouwd. Dus stemmen we alle keer shit. Ja. Nee. Ik stem voor. Die mensen moeten toch ergens plak hebben. En de vrouw is van u alle keren. Zij kunnen het net helpen dat ze hier net binnen. Ach, meisje, moet het niet verstaan. Talita gelijk. Het ben een meisken. En ze hebben jocht op een meis weer bestaan. Krijgt dus wij. Er is hier om eens rond te genoeg. Eigen volk eerst. Wij hoeven toch geen ries te fretten, omdat de lui direct ries fretten. Waar stoot ik al net de rokko om makkest? Ries is zo niet. En boppen dat het gerutste pad van het meest niet Ries. Nou, ik net. Ik zet er de bekker net op. Nou, wij eten je de hele week Ries dan. Wist dat maar. Dan hoop ik dat stoten van een skieterij rekst. Dat sa.
maar ik altijd ha. Loeders. Ja. 4 onder. Dat is kijk mijn Priske. Hey, Beent! Hey, jongen, Rukken! Honger in de ropen, jongen. Bestond een broodje? Ja. Zou hij daar ook wat patat, hè? Blierbrokje is dat. Daar bestel, blierbrokje. Blierbrokje? Ja, dat is kijk wat voor jou. Dit is ook nog maar zijn mandje, hè? Hey, Hetty. Jo, heren. Werk is er weer? Ja, sinds een paar maanden. Ja. Nog voordat het wordt? Je maakt er wat bij je. Ja. Wat zult wezen? Oh, maar een blierbrokje. Een blierbrokje voor jou? Ja. Sjoerd, heb je even? Ik moet met je praten. Ja, ik denk dat het kind iets meer een probleem is. Hij maakt ook voorlopig net meer jonkjes hebben, oké? Oké. Ja, bedankt. Tot ziens. Hoi. Dag. Heb je dat? Tekening van Cynthia. Ik maak me erg ongerust. Moet je kijken. Tja, dat is afschuwelijk, zeg. Het is niet goed dat ze met die asielzoekerskinderen omgaat. Moet je kijken, dat is toch niet normaal? Dat is afschuwelijk. Wat een rare tekening is dit. Ja, ze trekt alles meteen naar zich toe. Alsof ze het zelf heeft meegemaakt. Dat kind is zo kwetsbaar. Geweren, dode mensen, alles zwart. En ik heb er nog veel meer. Dit kan toch niet? Dat kunnen we haar niet aandoen, Sjoerd. Ik wil weg hier. Gaan we verhuizen? Het zit lekker wel luciferzaaltje. Nee, Ik heb nog al een keer me voor. Nou ja, dat verras ik het mooi van Cynthia. Hè? Biljetbrug, ja? Liefst. Alsjeblieft. Ik moet eerst even wiegen. Ik ben zo. Ja. Dat is zo dan, hoor. Nou, dat krijg je er nou van. Het kan toch niet doorgaan zo? We gaan verhuizen, hè? Nee, dat denk ik niet aan. Nee, die praktijk die begint net een beetje te lopen. Ik voel me hier hartstikke lekker. Ja, jij wel, ja. Maar je denkt alleen maar aan jezelf. Maar hoe erg het voor Cynthia is, nee, daar denk je niet aan. Het kind loopt hier een trauma op met die asielzoekers. Die idiootje met patat op te fretten. Ah, jammer. Kinderen net? Nee. Gewoon. Ja. Asielzoekers heb je overal, die ontloop je niet. Jawel, maar als we nou verhuizen naar het midden van het land, dan zijn ze veel meer gewone mensen. Ik bedoel, dan heeft ze veel meer keuze voor vriendjes en er zijn ook veel meer schoolkeuzes. In dit gat komt iedereen elke keer weer tegen. Elke keer weer diezelfde gezichten. Je kunt niet om elkaar heen, dat is toch niet goed? Nee, blijkbaar niet, nee. Sjoerd, we moeten verhuizen.
mee. Moet er rond voor je eten. Waar is het wc? Hier om de hoeken. Als dat asielzoekerscentrum hier komt, zit ze daar elke dag. Hoort ze iedere dag die verhalen, trekt ze ze allemaal naar zich toe. Het kind heeft nooit meer een vrolijk moment. Het wordt een zenuwenpatiëntje en dat laat jij allemaal toe. Want jij zit te kijken hoe ons kind geestelijk verschrompelt. Met je rendabele praktijkje. En bovendien ga ik eraan onderdoor als ik zie hoe ongelukkig ons kind is. Maar dat kan jou natuurlijk helemaal niks schelen. Talita, je drijft je helemaal door. Ruime fantasie heb jij altijd al. Fantasie? Dat is helemaal geen fantasie. Jood, moet je die tekeningen zien. Als dat centrum hier komt, dan ben ik weg. Met of zonder jou. I found it in the wc. Dit had je al gevonden? Oh, geweldig. Hartstikke goed. Dank je, hè? Ontjen. Nou, dan gaat hij hier. Dweil. Ja. Ik ben nog rappig in de billig. Ja, voel ik me wel. Ja. In mijn beurs kwijt. En het zusje die hikken nog. Toen ben ik hierheen rond. Achter hem del. En toen keek ze bliksem-Benny. Die zwart op in beurs rollen. Kom mee, daar rond, kom. Wat heb je zijn? Je lucht oplost. Hè? Oh, jongen, ben van die Galetianers. Eerst je niet opfretten, hè? Dan paai je mij drinken en dan stiekem je eens beurs stellen. Verrekke slap. Beent? Jou zochten dit zeker. Daar komt die zo gauw bij. Nee, die asielzoekerfoon. Dan zullen we wel even wijzen, denk ik. Ga lijpen wc's. Nou? Nou, dat valt me net af. Zat je maar weer, hè? Maar zie je, Benny? Dit steekt me niet eten. Ja. Ja, ik snapte ik al net waarom jou die monzines opfretten, ha. Maat. Je bent de heid van Saroy. Saroy? Yes, vader. Ahmed. Kom maar in. Hier is Ahmed, de heid van Saroy. Cynthia, Saroy moet thuiskomen en dan moest ik op bij het leren. Wij moeten jong te stemmen en Benny komt om op tijd te passen. Ja, kom er maar in. Hello. I am Ahmed. Hello, I'm Sjoerd-baas. Welcome. Oh, my friend. Hello. Beentbaas. Nice to meet you again. Had je elkaar al jeder moeten? Ja. We are together. Eten? Hij is toch bij de asielzieken zitten? Brel Brogia. Very good. Very good food. Oh, dat valt me nou eens taaf van mij. Du hast hem trakteerd. Nou ja. Nou, zeggen wat hongerige Ruudje en ik kies aan zo'n grauwe bak patat en zie je over een grote portie dat ik denk, dat die man even mij eten. Thank you for everything. Yes. Oh, Beent, ik ben grutskopdij. Dat is geweldig.
Hoi, hè? Daar ben ik. Maar je blijft de stemmerij, jongens. Ja, ja. Je bent. Doe je niet een bakje maar verrassing vieren? Ik denk, neem maar even mooi. Leuk voor Cynthia, nou? Tja, Cynthia. Tja, Cynthia. Hoe vindt het Goofie? Kijk die paken nou. Hé, verrek. Dat hij een keer wel eens patatje hoor op verretten, ha. Maar ben je weer hartstikke doen, man? Hij vriet die asielziekers in patat op. En hij wou ik nog op kolen trakteerd door die helemaal huis hangen. Nee. Ja. Ben je het? Nee. Sinds dat het net weer is. En Kentje. Zo je toch deze kam je. Dan was het een betelje. Huh? Betelje. Nou, voor het dadelijk. Doe nou. No. You are my friend, yes? Ja, zo die man zei het, hè? My friend. Die man moet het dan mezelf zeggen. Sarai vraagt om zijn tekening. Ja. Ja, die laat je. Dat is die. Mij mag ik die tekening even zien? Van Cynthia? Ja, die. En die is van Saroy. En die hoor ik nou even van Saroy. Heel leuk geprobeerd, schatje. En we binnen haast een van deze directe uitsturing alle stempapiers binnen ze staan gewoon invult. Ze willen op dit stuit ophellen en ja, we zijn heel benieuwd naar die uitslag van zelfs. Ja, kom maar even jongens. Alle hier even inleveren. Alle hier een briefje even inleveren. Helemaal goed praten, oké jongens. Hier nog even een peer. Wat maar die gore klootje. Binnen wij in zijn café in de dienstmeneer er nog maar? Ahmed. Hoe is het, Bent? Kijk die vandaag mooi nemen? Nee. Nee? Even wachtje. Hiervan. Ahmed is mijn vriend. Ja! Ja!